Oh, hello, hello, how are you from England? Wat is dat ook weer? Oh, hallo, hallo, hier zijn we vanuit Engeland. Uit het huis van de schoonhuis van Matthijs nog steeds, toch? Oh ja, we zijn van de week in Londen geweest met de dubbeldekker zonder dak. En toen begon het te regenen en we hadden geen paraplu's bij ons. Hartstikke nat. En we zijn naar Buckingham Palace geweest, maar de koningin was er niet. We mochten niet eens naar binnen. Oh, ik had zo graag een kopje thee willen drinken, Walter. Oh, maar weet je, ze woont niet eens in Buckingham Palace. Wie? De koningin. Die woont in Windsor Castle. Daar gaan we volgende week even kijken. Oh, echt waar? Dan kunnen we toch thee drinken met een koekje. Dat lijkt me zo gezellig met de Engelse koningin. Oh ja, nou vandaag hoor ik een verhaal over een Joodse koning. Herodes toch is een nare man. Die is niet zo vriendelijk als de koningin. Oh nee, koningin Elisabeth is veel aardiger. En Herodes gooit Petrus in de gevangenis, maar die wordt bevrijd. En wij zaten vast in het Londen ei, hè? Oh ja, in Londen heb je een heel groot draaiwiel. En daar zijn we in geweest. En toen bleef hij even stilstaan. En toen dacht Truus dat we vast zaten. Ik dacht, we komen er nooit meer uit. Ik vond het zo eng, Walter. Ik vond het zo spannend. Maar hij bleef gewoon even stilstaan. Boven was niks aan de hand. We werden toch snel bevrijd. Hij ging gelukkig weer naar beneden. Oh ja, en Petrus wordt vandaag ook bevrijd. Daar gaat Matthijs over vertellen. Nou, luister maar. Het is een moeilijke tijd voor de christenen in Jeruzalem. Koning Herodes heeft zijn oog op de christenen laten vallen. De Joodse leiders zijn hier heel blij mee en moedigen hem aan. Herodes wordt steeds vreder in zijn plannen. Eerst begon het met het gevangen nemen van een aantal christenen. Hij liet hen zelfs mishandelen. Daarna liet hij Jacobus, de discipel van Jezus, de broer van Johannes, gevangen nemen en onthoofden. En nu is Petrus aan de beurt. Het is de week voor het Joodse paasfeest. Herodes heeft een gemeen plannetje in zijn hoofd. Na het feest gaat hij Petrus aan het volk laten zien en daarna laat hij hem net als Jacobus doden. En tot die tijd zit Petrus in de gevangenis. Dag en nacht bewaakt er 4 groepen van 4 soldaten. Ja, want Herodes heeft die verhalen wel gehoord over wonderbaarlijke ontsnapping uit de gevangenis. Nou, dat zal deze keer zeker niet gebeuren. Ofwel? Dag en nacht zijn de christenen in Jeruzalem voor Petrus aan het bidden. Heer, bevrijd uw dienstknecht. Heer, laat uw wil geschieden. Een week lang zit Petrus al gevangen. Het paasfeest is voorbij. Morgen is de dag dat Herodes hem gaat laten doden. Maar die nacht ligt Petrus gewoon te slapen in zijn cel. Nou ja, gewoon. Hij ligt tussen 2 soldaten in en is vastgebonden met 2 kettingen. Nee, Herodes neemt geen risico. En voor de deur staan nog eens 2 soldaten die natuurlijk wakker zijn. Petrus kan geen kant op. Maar opeens staat daar een engel van de Heer bij Petrus. De hele ruimte is vol met licht. Petrus ligt nog gewoon te slapen, maar de engel schudt hem wakker. Kom, sta snel op. Petrus zit op en de kettingen vallen van hem af. Hoe kan dat? Droom ik? Doe je riem om en trek je schoenen aan en doe je jas aan en kom mee. De deur van zijn cel gaat open. Petrus denkt dat hij droomt. Samen met de engel lopen ze gewoon langs de bewakers. Elke deur waar ze komen gaat vanzelf open. En als in een droom loopt Petrus zelfs door de grote ijzige poort de gevangenis uit. Volg mij. En samen lopen ze nog een straat verder, dan is de engel ineens verdwenen. En dan pas weet Petrus dat hij niet droomt. Hij staat buiten de gevangenis in zijn eigen kleding, helemaal vrij. Snel rent hij naar het huis van Maria, de moeder van Johannes Marcus. Wat zijn er veel christenen bij elkaar om samen voor Petrus te bidden. Als Petrus op de deur klopt, vraagt het dienstmeisje Rode wie het is. Ik ben de Petrus. Wat is ze blij. Ze is zo blij om zijn stem te horen dat ze helemaal vergeet om de deur te openen. Ze rent naar binnen om iedereen te vertellen dat Petrus voor de deur staat. Maar ze geloven haar niet. Dat kan niet. Hij is gevangen. Nee, het is echt waar. Oh, dan moet het een engel zijn. En zo discussiëren ze onder elkaar terwijl die arme Petrus maar op de deur blijft kloppen. Uiteindelijk gaan ze kijken en ze ontdekken dat hij het echt is. Wat zijn ze blij. Snel geeft Petrus met zijn hand een teken dat ze stil moeten zijn. In korte woorden vertelt hij wat hem overkomen is. Hoe God hem uit de gevangenis heeft bevrijd. Ga het aan de andere leiders vertellen, ik moet er vandoor. En Petrus vlucht die nacht ver weg van Jeruzalem. Als de soldaten de volgende ochtend wakker worden, schrikken ze enorm. Petrus is verdwenen. Herodes laat hem overal zoeken, maar kan hem niet vinden. Hij denkt dat de soldaten Petrus misschien wel geholpen hebben en laat hem streng straffen. Herodes voelt zich voor gek gezet. Iedereen in Jeruzalem heeft erover hoe Petrus uit de gevangenis van Herodes ontsnapt is. Een koning die uitgelachen wordt, dat kan echt niet. Herodes vlucht weg uit Jeruzalem en verhuist naar Caesarea. Maar oud en gelukkig wordt hij daar niet. Koning Herodes denkt dat hij zo belangrijk is. Geen mens, maar een god. Hij zit echt hoog in zijn bol. En niet verlaat wordt hij ziek en sterft hij.
En Petrus, die reist door Israël en vertelt overal over Jezus. En volgende week gaan we verder het verhaal van de eerste gelovigen. Dan horen we over Paulus, die juist de niet-Joodse mensen over het goede nieuws van Jezus gaat vertellen. Zo, wat een verhaal, zegt die Petrus. Die zat in de gevangenis. In de gevangenis in Londen. Nee, je haalt alles door de war. Wij zijn in Londen geweest. Oh ja, wij zijn in Londen geweest. En hij was waar? In Jeruzalem. Bij Herodes, toch? Bij Herodes. In de gevangenis, in de tower. Nee, de tower is in Londen. Daar zijn we ook geweest. Ja, dat was vroeger de gevangenis van de koning. Net zoals bij Herodes. Ja, maar koningin Elisabeth gooit geen mens meer in de gevangenis. Herodes wel, hè? Ja. En hij zat opgesloten. Maar niet in de tower van Londen. Nee, in het reuzenrad. Maar gelukkig viel dat wel mee. Truus, die ging gillen. Ja, Truus ging gillen. Maar gelukkig liep het allemaal goed af. En wat vond jij het leukste aan Londen? De tower. De tower. En National History. Oh, dat is een museum. Ja, heel veel opgezette dieren. Echt heel veel opgezette dieren. Londen is echt een leuke stad. Wel heel erg druk, maar heel gezellig. Ja, en dan gaan we volgende week gaan we dus naar Windsor Castle. Ja, gaan we de koningin zien, denk je? Ik weet het niet. Ik denk het niet. Ik begrijp het niet heel goed. Waarom gebeurt dat nou met Jacobus? Waarom wordt Jacobus gevangen genomen? Wordt Jacobus gedood? En waarom wordt Petrus bevrijd? Wij snappen soms niet wat het plan is van de Heere God. Waarom laat hij de ene christen dit gebeuren en laat hij de andere christen dat gebeuren? De gelovigen blijven echter bidden. De gelovigen weten wat er is gebeurd met Jacobus en toch bidden ze zich. God, wilt u Petrus alstublieft bevrijden? En God luistert naar hun gebed. God heeft een plan nog met Petrus. Had God geen plan met Jacobus? We weten het niet. We weten niet hoe dat werkt. Maar God heeft een plan met Petrus. En Petrus wordt wonderbaarlijk bevrijd. Petrus gaat nog heel veel avonturen met de Heere God meemaken. Uiteindelijk sterft Petrus ook. Uiteindelijk wordt Petrus ook gedoopt, maar nu is het nog niet zijn tijd. Wonderbaarlijk komt er een engel die hem bevrijdt. God heeft ook een plan met ons leven. Net zoals hij een plan heeft met het leven van Jacking Pullinger, waar we vandaag nog meer over horen, zo heeft God ook een plan met ons leven. En dat plan snappen we niet altijd, maar we mogen hem vertrouwen. We mogen onze handen en ons leven mogen zeggen, Heer God, hier ben ik. Ik vertrouw u. Wilt u maar uw plan in mijn leven doen? En dan gebeuren er soms wonderlijke dingen en soms gebeuren er verdrietige dingen. Maar dan mogen we vertrouwen dat God bij ons is en dat wij zijn plan mogen volgen. Wauw! Wat Londen was gaaf! Was Londen gaaf? Echt waar! Londen was echt heel gaaf! Wat vond je leuk? Het reuzenrad, de Londen ei! Het leek of je vloog! Heb je al eens gevlogen? Nee, nog nooit, maar zo leek het! Zo, je kon alles heel goed zien! En wat heb je nog meer gezien? De duiven! De duiven bij het standbeeld, hè? Ja, die hebben we gevoerd! En we zijn bij de Tower geweest. Londen Tower! Ja, en in een museum geweest. Welk museum vond jij leuk? Oh, van de wetenschap. Oh, vond je dat leuk? Ja, veel geleerd! Ik vond Londen echt geweldig! Wat leuk. Ja, geen heimwee meer. De Londen is echt heel leuk. Ja. Alleen niet de koningin gezien, hè? Nee, niet de koningin gezien. Nee, die zit ergens anders toch in een kasteel? Ja, in Windsor Castle. En Londen is echt geweldig. Londen! Londen, I like! Oh, je hebt echt een goede bui, hè? Het is zo gezellig met Henkie. Is dat gezellig? We zijn echt hele goede vrienden aan het worden. Leuk! Leuk, joh. De afgelopen keren hebben we gehoord hoe Jacking Pullinger door God geroepen werd om naar de ommuurde stad in Hongkong te komen. Hoe ze hier een jeugdclub voor de jongeren startten. En over Jezus vertelden. Veel voor een bad. En na een jaar eindelijk merkte dat jongeren in de Heere God begonnen te geloven. En hun levens begonnen te veranderen. Het ging eigenlijk steeds beter. Totdat ze vanochtend heel vroeg gebeld werd. Hallo, zei ze met een krakende stem. Miss Poon, zo werd Jackie door de jongeren in Hongkong genoemd. Je moet snel komen. Iemand heeft ingebroken in de jeugdclub en alles kapot gemaakt. Het was Aping, een van de bendeleden die in de afgelopen tijd christen was geworden. Jackie kleedde zich snel aan. En omdat het te vroeg was om een taxi te nemen, renden ze in het donker naar de ommuurde stad. Ze verwachtte een vernieuwde jeugdclub te zien, maar toen ze aankwam was het nog veel erger dan verwacht. Alles was kapotgeslagen. De tafeltennisbedjes gebroken, de skates wordt gebroken, de tafels omgegooid. Iemand had modder en vuilnis in de hele jeugdruimte gesmeerd. Haar schone, leuke jeugdruimte was helemaal vies gemaakt en alles was gebroken. Jackie was hier kapot van. Ze dacht dat de jonge man in de buurt haar respecteerde. En nu voelde het net alsof ze haar gebruikte. Ze was heel verdrietig. Ze wist dat Jezus ons leert dat we vriendelijk moeten zijn als mensen lelijk tegen ons doen en hen blijven liefhebben. Maar dit ging moeilijk worden. Jackie was zo boos, ze voelde zich helemaal niet vriendelijk of liefdevol. De rest van de dag was ze bezig met het opruimen van de rotzooi.
Maar hoe kon alles ooit weer gerepareerd worden? Zou de jeugdclub die avond wel open kunnen gaan? Was het niet veel gemakkelijker geweest als zij in Londen was gebleven om samen met haar vriendinnen bijbelstudies te doen? Wat baalde ze die dag, zeg. En eindelijk was ze de hele dag bezig geweest en was ze weer een beetje presentabel. De jeugdclub kon als gewoonlijk open. Ze was verrast om te zien dat er nog steeds zoveel jongeren kwamen en dat ze zich die avond zo heel netjes gedroegen. Ze was nog verbaasder omdat er een jonge man de hele avond buiten voor de deur van de jeugdclub bleef staan. Iedereen die binnenkwam toonde hem veel respect. En uiteindelijk ging Jackie naar buiten en vroeg hem wie hij was. Heb je last van problemen? Was zijn antwoord. Jackie schudde haar hoofd. Als je weer problemen met de jeugdclub hebt, moet je het mij zeggen. Dan los ik die problemen voor je op. Jackie had geen flauw idee wie deze man was. Dus opnieuw vroeg ze, maar wie ben jij? Ah, wie ik ben is niet belangrijk. Mijn naam is Winston, maar het is veel belangrijker dat Coco mij gestuurd heeft. En nu was Jackie echt verbaasd. Coco, dat was de belangrijkste bendeleider van de meeste bendes in Hongkong. Ze had hem nog nooit ontmoet, maar had hem wel verschillende berichten gestuurd dat Jezus van hem houdt. Ze wist niet wat er was gebeurd, maar Coco bleek aan haar kant te staan. Hij had degene die de jeugdclub hadden vernield streng gestraft. Hij had de jongeren bevolen om weer naar de jeugdclub terug te gaan en zich goed te gedragen. En nu had hij Winston gestuurd om de club te beschermen. Elke avond stond Winston voor de deur. En al snel ontdekte ze dat Winston een belangrijk hooggeplaatst lid van de bende was. En wat was Jackie blij toen Winston een aantal weken later ook nog eens een christen werd. Ook hij ging geloven in Jezus en veranderde zijn leven. God was echt met Jackie en zegende haar werk. En volgende keer horen we hoe het verder gaat. Toch, wat een verdrietig verhaal van Jackie, zeg. Dat die jeugdclub kapot wordt gemaakt. Wie doet dat nou? Dat is echt heel gemeen. Oh, maar gelukkig loopt het wel goed af. Toch, wat goed van haar, zeg. Jonge, jonge, ik vind het echt dapper zo zendeling. Ik weet niet of ik dat kan, hoor. Toch. Hey, Ronald. Zo, wat een teleurstelling. Wat? Londen? Hoezo? Nou, ze hadden allemaal soorten cake. Ja, maar geen carrotcake. Geen carrotcake. Nee, geen rotjestaart. En nu ga ik verhuizen. Waar ga je naartoe verhuizen? Naar Londen. Waarom ga je naar Londen verhuizen? Ik ga een winkel starten. Jij? Ja. En wat ga je verkopen? Carrotcake, rotjestaart, gat in de markt. Gat in de markt? Ja, ze hebben citroentaart en appeltaart en terentaart en chocoladetaart. Maar geen worstjestaart. Ik ga naar Londen. Nou, daar moet je nog even goed over nadenken. Nee, dat denk ik echt. Ik ga het doen. Ho, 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 ho. Oh, wat een verhaal vandaag over Petrus in de gevangenis en koning Herodes. Nou, wij hebben de koningin helaas niet gezien. Maar we zijn wel bevrijd uit de London Eye. Ho, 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 ho. Trouwens, weet je welke plant je laat schrikken? Welke plant je laat schrikken, Walter? Ja, in het Engels is het dezelfde naam. Geen flauw idee. Een bamboe. Een wat is? Een bamboe. Boe. Oh, Walter, wat een flauwe mop. Oh, ken je trouwens die mop over die Engelse bloem? Engelse bloem? Ja, die is nog flauwer. Flower, wat is dat nou? Oh, bloem is een flower in het Engels. Is een bloem een flower? Ja, dus die mop is nog flower. Het gaat over een Engelse bloem. Oh, Walter, wat een woordgrap. Ik vind hem echt flauw. Nee, het is flower. Nou, dan gaan we volgende week verder. Dan gaan we misschien kijken of we toch nog bij de koningin op bezoek kunnen komen. In Windsor Castle. Oh ja, daar woont ze. Dan gaan we daar op bezoek. Oh, gezellig. Ik heb er echt zin in. Oh, ik hoop het wel. Thee drinken met de koningin lijkt me heel erg leuk. Leuk? Een dagje Londen, zeggen ze. Oh ja, dat is echt leuk, maar niet heus. Zo druk. Heel veel familie gezien, allemaal ratten en gelukkig geen katten. Maar weet je wat heel erg was? In Londen hebben ze museums. Ja, een geschiedenismuseum en een wetenschapmuseum. Maar ze hebben geen kaasmuseum. Nee, geen kaasmuseum. Er staat even vast in de Londen Eye, dat reuzenrad. En dat ik ook geen kaas bij me. En er was niet eens een kaasmuseum in Londen. Tjonge, teleurstellend. Gelukkig was er wel een lekker stukje kaas toen we weer in het huis kwamen. Ja. Oh, kaas is heerlijk. Maar Londen zo druk. En geen kaasmuseum. Teleurstellend.